Ja, deze meid is gewoon niet. En dat je vriend zijn trui uitleent aan haar. Nee, dat kan niet. Nee, dat micro cheating. She has to get cold. Yeah, koop een jas. Love. L'amour. Relatie. Hey. Hoi allemaal. En leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe aflevering van So What. Ik ben Noah en ik ben vandaag met... Julia. En Naomi. En we gaan het vandaag hebben over boyfriends, love, l'amour, relaties, yes, j'adore, en die dingen daar. Habibi, alles. Ja, maar eerst, girlies, hoe is het met jullie? Relaties? Bijvoorbeeld. Of met onszelf. Laten we even beginnen met onszelf. Want je bent zelf altijd het allerbelangrijkste. Eerst zelfliefde, dan kan je pas delen met een ander. Dus, vertel, hoe is het met jou? Het gaat goed met mij. Ik was laatst jarig. Dus afgelopen weekend. Happy birthday to you. Ja, je hebt niet gereageerd op mijn appje. Ook niet op die van mij. Hebben jullie mijn app? Heb je ook gezien? Ja, deze meid reageert gewoon niet. Ik zweer het. Ik heb nog echt gewoon heel lang berichtje. Ik denk, wij kunnen wel gewoon weggaan. Heb je echt een lang berichtje gestuurd? Ja, ik heb gewoon echt keep on slaying. Keep on shining. En dat heb je gewoon genegeerd. Bright like a diamond. Het spijt me. Oké, ik ga het allemaal lezen, maar ik heb dus oprecht... Sorry. Ik heb gewoon nog niet alles gelezen, maar ik zie het dan wel binnenkomen. En dan check ik wel mentaal af van... Ja, ik weet dat je het ook wel hebt gelezen. Ik neem het ook niet persoonlijk. Maar ik heb nog niet op iedereen kunnen reageren. Volgende keer krijg je in ieder geval geen appje meer. Oké, maar ik zat dus te denken, is het goed als ik gewoon hartjes reageer? Of voel je dan ook dat je denkt van... Nou, je kan een massabericht maken en dan stuur je dan gelijk naar iedereen op. Nee, dat kan niet. Kom op. Ik heb dat wel gedaan hoor. Op de, ja, het is een beetje DM. Iets dan... Heb ik gewoon één keer, thank you, met een sterretje en een hartje. Want dat is gewoon voor iedereen toepasselijk. Heb ik gewoon kopieer, plak. Dat kan wel. Want ik wil wel dat iedereen weet dat ik ze zie en loef. Ja, maar ik denk dat beter is. Ja, maar dat moet dus ook nog even op WhatsApp doen. Dus ik ga denk ik iedereen nog gewoon even een hartje sturen. Nou, we kunnen nog een berichtje verwachten. Jullie verwachten dat ze een hartje op mij maken. En ik kreeg helemaal geen hartje terug. Ja. Ik heb nog gewoon een heel lief thank you gekregen. Ik heb echt een lief berichtje gestuurd. Ga even kijken. Want anders heb ik dus een paar mensen terug wat ik zei. Maar in ieder geval, ik was dus jarig. Want jullie moesten het meteen weer op jezelf betrekken. Dat valt me gewoon echt heel erg op. Maar jij zei net dat je alles op jezelf moet doen. Want je gaat en je komt alleen. Dat is wel echt waar. Dat deed ik. True. En je hebt het gewoon goed gedaan. Bedankt. Maar je bent 23? Ja, ik ben 23 on the 23rd. Ja. Nice. Ik heb het lekker gevierd met familie. Een paar vriendinnen uit eten geweest. Leuk. Chill. Cute. Yes. Dus zo gaat het met mij. Hoe gaat het met jou, Naomi? Vertel ons meer. I'm good. I'm doing fine. I'm doing amazing. Thank you for asking. Nou, wat doe ik eigenlijk? Ja. Noah, hoe gaat het met jouw weekend? Met mijn weekend ging het heel goed. Ik had een heel chill weekend. Beetje gedraaid, beetje gechilled. Lekker gegeten bij mijn ouders thuis. En het gaat gewoon goed. Gewoon lekker. Steady. Living life. Ja. Oké, netjes. Maar de aflevering gaat vandaag over boyfriends, love, alles eromheen. Mm-hmm. En aangezien jullie allebei in een leuke relatie zitten, dacht ik... Je mag niet klagen, Ricardo. Ja. Nog steeds in love. Ja, zeker. Op hoeveel jaartjes zitten jullie nu? Maanden, 2/3 jaar is. Ja, okay. Als je het eerste jaar meetelt. Ja, het is ook een gray area. Ja, ik heb een jaar lang eigenlijk gewoon... met hoop geleefd. Ja. Ja. Van, wordt het nou wat of wordt het nou niet? En het is het wel geworden. Is het uiteindelijk wel geworden, ja. En ik ben nog steeds hartstikke gelukkig. Ja. En you, gaat met jou aan stand? Goed. I'm really happy, ja. Oh, wat maar fijn. Ik ben ook, zeg maar, nu heb ik iets meer dan een jaar relatie. Dus nu ken je elkaar goed. Volgens mij hebben we allemaal meer dan een jaar relatie. Langer dan jij het langst. Almost 3. Ja, crazy. Oh. Maar in het begin moet je elkaar altijd nog een soort van... heel erg aftasten. En ik merkte ook bijvoorbeeld bij mij een stand... dat ik dingen in mijn hoofd had waarvan ik dacht van... dat is gewoon, weet je wel, micro-cheating. Niet echt cheating, maar gewoon, doe maar niet. Gewoon niet fijn. Nee, en dan had hij weer hele andere ideeën van dan ik, zeg maar. Mm-hmm. Weet je wat, zou ik beginnen met een... Doe maar. Is it cheating or not cheating? Yeah. Ik vind het micro-cheating. Dit is misschien heel overdreven, maar dit is gewoon iets... ik weet niet wat het is. Misschien heb ik er gewoon eerder ervaring mee gehad... dat het mij gewoon steekt. Maar stel, dat is nu uit. Ik zeg even stand. Je vriend. Stel, je vriend is uit.
En hij staat buiten en dan komt een meisje naar hem toe die al de avond met hem aan het flirten is. Ongeacht of je vriend daar nou iets mee doet of niet. En zij zegt, oh my god, het is zo koud. En dat je vriend zijn trui uitleent aan haar. Nee, dat kan niet. Nee, micro-cheating. She has to get cold. Yeah, koop een jas. Ja. Oh, maar kijk, als dat een vriendin is van mij, dan mag, dan mag het. Dan mag het. Dan mag het. Maar niet een random chick in de club. Nee. Heel hard. Zeg maar, hoe klein is de gesture? Maar het is gewoon micro-cheating. Ja. Yeah. Gaan we niet doen. Maar dat vind ik ook hetzelfde met een post liken op een verhaal liken van een random chick. Ja, verhaal. Een verhaal liken van een random chick. Ja. Die functie maakt mij bang. Ja. Want niemand kan het zien. Zeg maar like. Yeah. I can see you, snap je? Maar daarom. Dat verhaal, het is een beetje interesse tonen, vind ik. Het is echt daarin. De meest sneaky way om, zeg maar, je gaat haar niet DM'en, dus je hebt niks fout gedaan, maar je hebt wel de hele tijd laten weten van, hey. Kijk, een foto liken, weet je, dat is gewoon van, ja, je volgen elkaar, weet je wel. Misschien is het gewoon een mattie van je. Like. Yeah. Snap je? Dat vind ik oké. Okay. Klopt. Mm. Waarom heeft Instagram die functie gemaakt? Ja, echt om dit te supporten. Ja. Echt. Ik hou wel van die functie, want dan is het zeg maar een reactie zonder reactie te geven. Maar ja, weet je wat het is? Ik gebruik die functie ook bijvoorbeeld als ik zie, oh, iemand zijn kat is zo schattig. Like, zeg maar, dat doe ik. Dus, ja. Maar mogen jullie vrienden ook gewoon zomaar op DM's reageren? Zeg maar gewoon random chicks. ligt er aan wat? Wat voor DM? En van wie? Nou, als bijvoorbeeld een chick zegt, hey. Gewoon, hey, alles goed. Nee. Sorry, waarom zou je dat doen? Als er een vraag is. Snap je? Maar er zijn gewoon mensen die op alle DM's reageren die ze binnenkrijgen. Nee, dat vind ik ook zo. Laten we even een stemmetje. Zeg maar, mijn vriend mag alles. Hij is natuurlijk niet mijn hond. Sommige dingen zijn wel disrespect. Ja. Het hoeft niet. Ik had bijvoorbeeld ook op een gegeven moment dat zo'n meisje, die ging mijn vriend DM'en. Met iets van, ging ze een foto van hem sturen naar hem. Weet je wel, zo zijn eigen post doorsturen. Mm-hmm. En dan was er iets van de tekst van, dat als zij zouden daten, dat dan een foto is die zij zou laten zien om hem te laten zien. Oh, dit is hem ook. Ja, dit is de this is him foto. Dacht ik, but he be, what? Ja, what do you mean? Crazy. Toen dacht ik ook, als hij daarop had gereageerd met haha of zo, dan had ik ook echt daarvan. Waarom doe je dat? Hoeft niet per se, inderdaad. Ja, ik denk dat er zit wel een soort van draad in van, kijk, wanneer kan je wel reageren en wanneer is het een beetje respectloos naar je vriendin toe. Helemaal niet reageren vind ik ook, zeg maar, als iemand gewoon een normale vraag stelt, dan mag precies, je van mij gewoon tuurlijk. Want jullie zeggen eigenlijk, hij mag alles. Maar dan moet je heel weten. Goed doen, hè, wat hij niet nee, mag grapje. Nee, ik zal Ricardo nooit slaan. Hij is ik zal je nooit slaan, schatje. Oh. Love you. Ja. Cute. Nee, ik hoor inderdaad. Jou. Maar we hebben het ook een keer over gehad. Een drankje aannemen van een random persoon. Dat gaat bij mij niet in. Jij niet, ook niet drankje maar dan aannemen. Nee, ik mag zelf geen drankje aannemen van een random persoon. Van een man, hè. Kijk, als een random man mij een drankje aanbiedt, dan denk ik ook echt, waarom bied je mij zomaar een drankje aan? Een drankje kost tegenwoordig €5. Nou, vijf? Vijf? Waarom ben jij uit in Arnhem? Wat dan? Hoeveel kost het dan? Nou, minimaal 10. Minimaal. Serieus? Minimaal. Ja, echt minimaal. Als een random man mij een drankje aanbiedt, dan denk ik misschien wel vaak van, oké, nou, dit doe je misschien wel met een reden. Ja, maar dit is dus een van die voorbeelden. Ik zag daar eerst het probleem niet van in. Want ik hield hem daarna gewoon weg. Maar nu weet ik dat mijn vriend dat niet fijn vindt. Wat ik ook snap. Want inderdaad, je gaat wel ergens op in. Maar eigenlijk vind je dus wel misschien oké als Stan dus een drankje krijgt. Van een random chick. Als zolang jij maar ook een drankje krijgt. Ja, dat. Of er moet voor mij iets in zitten. Of zeg maar, hij pakt dat drankje en hij zegt, joejoe, zeg maar, dan. Ja. Ja, ja dat, cheers, schat. Ja, dat deed ik vroeger altijd. Ja, maar niet. Toen kwam zo'n kiel achter me aanrennen. Dus zei dat Goldinger was. Echt? Ja. Oh, omdat hij waarschijnlijk een cola had gehaald van €4. Jezus. Maar toen was ik echt 16 of zo, hè. Dus ja, dat is weet je wat ik trouwens ook echt een red flag vind? Als jongens, dus stel je bent ergens met je vriend. Mm-hmm. En dat die jongen dan bijvoorbeeld niet jou voorstelt aan iemand die ze kennen. Dus bijvoorbeeld niet dat hij niet zegt van, hoi, dit is mijn vriendin. Mm-hmm. Ook als is het zeg maar iemand die al heel lang kent. Dat vind ik ook echt een red flag. Ja. Eerlijk, dat kan echt niet. Of als ik zie bijvoorbeeld dat een ander stel, dat ik die jongen dan ken, dan doe ik altijd maar zo naar dat meisje van, hoi, ik ben dit. Omdat dat is toch fucking raar dat je dan alleen, als ik die jongen al kende, zeg maar. Ja, vind ik ook inderdaad. Ja. Daar heb je helemaal gelijk in. Red flag. Ja. Get it. Nou, wij zijn natuurlijk niet de enige met vriendjes, want wij hebben
wat kijkersvragen gekregen. En ja, weet je, we gaan die gewoon lekker beantwoorden. Ja, cute. Kijken of we helpen, even wat doen, zeg maar. Oké. Hoi meiden, ik voel me soms aangetrokken tot andere jongens terwijl ik een vriend heb. Is het normaal? Help. Nou, baby girl. Het is denk ik niet normaal, maar het is wel normaal dat als je in een relatie zit die, waar je niet gelukkig bent, dat je dus inderdaad dit soort gedachten of gevoelens krijgt. Dus het is niet iets om je slecht over te voelen, maar je moet er wel iets mee doen, denk ik. Ja, 100%. Ik zeg altijd kijken mag, maar voor de rest niet. Niet iets voelen. Dus je krijgt gevoelens, toch? Ik denk, ja, ik denk als je er gevoelens bij krijgt, dat er misschien iets niet goed zit. Maar kijk, dan moet je dus inderdaad wat Jules zegt nagaan van... Oké, hoe zit mijn relatie zelf in elkaar? Ben ik blij of niet? Ja. Want als je daar dan niet gelukkig mee bent, of ga daaraan werken... Want dat kan een teken zijn. Of denk van, oké, dit is het niet. Ik wil ook naar andere mensen kunnen kijken. Ja, precies. Ik denk dat, ik weet niet hoe oud deze persoon is, maar als je wat ouder bent... kan je misschien ook kijken of je allebei opstaat voor een open relatie. Ik heb er zelf geen ervaring mee, dus... Can't really talk about it, maar dat kan ook nog een optie zijn... als je dit gevoel blijft hebben, ongeacht je gevoelens voor je vriend. Zeker. Ja. Hey, mijn vriend wil graag sneller intiem worden, maar ik ben daar nog niet helemaal klaar voor. Hoe bespreek ik dit met hem zonder hem te kwetsen? Goeie vraag. 100% dat je er zelf, wanneer jij er klaar voor bent, ga je het pas doen. En daar moet je helemaal niet bang voor zijn. Je kan dat gewoon... tegen hem zeggen, zeker, vind ik. En dan hoef je misschien, kan je het een beetje meer in een luchtig gesprek doen. Dat je zegt van, hey, of weet ik veel, dat je... Hey, hoe je ons ook benadert. Nee, maar ik denk dat als je het in een luchtiger gesprek doet, dat dat makkelijker te zeggen is. Ja, want is vriendje wel al maagd? Of, dat staat niet in deze info. Oké, ja. Nee. En ik denk ook niet dat je zorgen hoeft te maken om kwetsen. Want je kan iemand nooit kwetsen met je grenzen aangeven. Mm-hmm. Dat is zeker waar. Jules, dat moet je echt mooi onthouden. Ja. Misschien vindt hij het inderdaad minder leuk. Maar ja, als hij een rare reactie daarop heeft, dan moet je sowieso rennen. Want dat is niet normaal. Dan past hij ook niet bij jou. Hey meiden, mijn vriend is best jaloers. En ik weet niet hoe ik hiermee om moet gaan. Wat zouden jullie doen in mijn situatie? Oei. Het is echt jaloezie heel irritant. Jaloezie is een ziekte. Ja. Yeah. Oprecht. Toch? Ja, ik heb wel vaak met jaloezie... gestruggeld vanuit de andere kant van mijn relatie. Mm-hmm. Wacht, is dat een logische zin? Ja, dus zeg maar dat. Ik denk dat jaloezie altijd uit onzekerheid komt... en soms ook uit normen en waarden die gewoon verschillen. Ja. Dus als dit... Ik zou sowieso even vragen aan je vriend van... waar komt dit vandaan? En even niet op een manier van... jij bent onzeker, want dan wordt iemand die onzeker is... al helemaal onzeker. Crazy. Maar gewoon van, schat, waar komt het nou vandaan... Voel je onzeker over bepaalde dingen? Vertrouw je mij niet? Of zeg maar, wat is het? Ja, praten. Praat erover. Maar als er zeg maar uit blijkt dat hij gewoon vindt... dat jij je op die manier moet gedragen... omdat hem dat op de een of andere manier een beter gevoel geeft... dan werkt het misschien gewoon niet. Nee. Je moet niet van je eigen normen afwijken. Nee. En mocht hij gewoon man genoeg zijn om te zeggen van... ik voel me gewoon best wel onzeker... omdat jij gewoon een mooie vrouw bent of wat dan ook... en ik weet gewoon dat mannen jou leuk vinden... wees misschien gewoon... nog even extra lief voor je vriend. Of geef hem extra veel complimentjes. Yeah. Geef hem extra bevestiging. Misschien dat helpt. En ja, misschien is het ook een beetje ouder worden soms, denk ik. Ja, denk ik ook. Ik heb het gevoel dat mijn vriendje niet altijd eerlijk tegen me is. Maar ik wil geen confrontatie uitlokken. Wat zou ik kunnen doen? Confrontatie. Ik haat confrontaties. Ik haat confrontatie ook. Maar ja, sorry. Als jij denkt dat je vriend niet eerlijk is, dat is dan toch wel nummer 1 vertrouwen. Ik zeg altijd, sorry, maar je gevoel zegt echt veel. Als je gewoon op je gevoel afgaat... Ja, maar je moet wel eerst zeker, het gesprek maar aangaan. Daarom moet je juist het gesprek aangaan. In plaats van laten opstapelen. En dat op een gegeven moment alles naar buiten komt. Ja. En dan heb je de lijfste fitty. Ja, dat wil je ook niet. Klopt. Nee, ik denk dat je echt wel de confrontatie aan moet gaan voor dat, hoor. Sowieso. Sowieso, je zit in een relatie. Daar zou je alles eigenlijk bespreekbaar moeten kunnen maken. Ja. Ja. Same, zelfde. Ik geloof ook altijd heel erg in je voorgevoel. Maar soms heb ik dus, maar dat is dus chillen inderdaad, aan als je iets vraagt. En nu lijkt het alsof elk antwoord op elke vraag is, praat daarover. Maar meer van, ik heb echt wel eens gedacht bij mijn vriend of zo, dat ik dacht van, dit zit me gewoon niet lekker. En ik heb het gevoel dat dit en dit aan de hand is. En dan bouw ik echt 2 weken lang de moed op om het te vragen. En dan zegt hij, oh nee, kijk. Dan laat hij het zien en dan is het letterlijk het tegenovergestelde van wat ik dacht. En dan denk ik, wow, als ik nu niks had gezegd... dan had ik me volgende maand nog steeds hetzelfde gevoeld. Want dat gevoel gaat niet weg. Oké, nootje. Thank you. Nootje, wat een schattige bijna. Maar ze houdt niet nootje van noten. Cute. Dat zei ze net. Japanse nootjes hou ik van. Jij knabbelt altijd van op dingen. Oké. Okay. Hey, dames. Ik vind het leuk om dan iets... Ja, ik zit weer die namen te denken. Antoinette. Oké, dan dit moet je uit. Doe maar. Okay. Hey, dames. Hoe kan ik het beste aangeven dat ik wat meer tijd voor mezelf nodig heb... zonder dat mijn vriend zich afgewezen voelt?
That is such een goeie, a good question. Want Dion had dit dus ook aan het begin van onze relatie. Dat hij dus wat meer tijd voor zichzelf nodig had. En ik dacht echt van, hoe bedoel je? We moeten gewoon elke seconde van de dag samen zijn. Zeg maar, dat had ik heel erg aan het begin. Ja. Terwijl ik nu ook weet, tijd voor jezelf is ook heel goed. Zeker. En dat is helemaal niet raar om aan te geven. En als je dus toch weer het aangeven en moet praten. Maar als jij gewoon zegt van, hey, niks ten nadele van jou. Ik merk gewoon dat ik heel erg snel op mezelf even een uurtje nodig heb. Misschien een halve dag, misschien een dag. Ja. Dat is helemaal niet gek. Ja. Dus als je dat dan hoort van iemand, denk dan niet gelijk van, hij vindt me niet meer leuk. Dat is niet. Mensen, zeg maar, hebben gewoon ieder hun eigen space nodig. Ricardo en ik zien elkaar alleen het weekend. Echt? Ja. Wow. Tenminste, we maken alleen tijd voor elkaar in het weekend. We boksen wel samen, maar dat is gewoon een uurtje en dan zijn we weer loose. Ja. Maar we zijn eigenlijk alleen in het weekend bij elkaar. Mm. Perfect. Sorry, maar ik vind het heerlijk. Ja? En niks omdat ik niet met Ricardo wil zijn, maar meer gewoon van, oh, dan kan ik gewoon lekker focussen op werk, op mijn vrienden, gewoon op dingen wat in mijn hoofd afspelen, in plaats van de hele dag op de bank liggen met hem, wat ik heel graag doe. Maar niet elke dag. Niet elke dag. Nee, ik ben ook wel heel gefocust op mezelf. En door hem alleen het weekend te zien, kan ik dat ook letterlijk uitvoeren. Ja. Dus ja, dat werkt wel voor mij eigenlijk. Dat is wel echt een goede. Maar je moet er wel echt inderdaad voor jezelf wel voor opkomen. Yeah. Ja. Ja. Ja, ik denk dat het goed is voor je relatie. Sowieso. Ruimte. En voor de een meer dan de ander. Ja. Dat is ook even belangrijk. Ook als je samen woont, wat Dion en ik dus nu hebben. Ja, dat lijkt me dus ook belangrijk wel. Belangrijk om je ruimte te pakken. Je grenzen ook te stellen. Ja, want ik ben door de week eigenlijk gewoon ook weg aan het werk. En hij ook. Dus we eten gewoon samen. En dan nemen we even een momentje voor elkaar van, hey, hoe was je werkdag? Of hoe is dit? Ja. En in de avond slapen we bijna altijd samen. Alleen in het weekend ben ik natuurlijk ook vaak weg. Precies. Maar slaap je dan apart? Hoe bedoel je? Nou, soms dat je hem niet wilt storen, omdat hij misschien de dag erna vroeg op moet. Nee, hij kan niet goed slapen als ik er niet ben. Oh, Dionnetje. Dionnetje. Unipornie. Nee, dus hij, altijd wanneer ik dan binnenkom, dan doet hij zo, hallo, ben je er? Ja. Maar hij slaapt wel. Oh, wat schattig. Next. Next one. Hey meiden, ik ben nu 6 na... Wow. Ik ben nu 6 maanden samen met mijn vriend, maar ik merk dat ik hem steeds minder leuk begin te vinden. Is dit normaal of moet ik me zorgen maken? Oh, ik vind het heel kut. Nee, ik denk dat het bij sowieso iedereen anders is. Alleen in de eerste 6 maanden wil je toch echt nog wel. Maar in de eerste 6 maanden dan zit je nog op die roze wol. Ja, dan ben je echt. Dan zit je inderdaad nog in die ik wil elke zienfase. Ja. Maar als je dat niet wilt, ja. Dan moet je wel even gaan nadenken van, is het er wel? Maar misschien is het, maar dit is ook wel een beetje het tijdsbestek waarin je iemand echt leert kennen. En het kan natuurlijk dat je hem in het eerste opzicht gewoon heel leuk vond. Maar nu je zeg maar hem echt beter leert kennen en weet hoe hij over alles denkt en doet. En hoe die is als je 3 dagen lang met hem bent of whatever. Ja. Dat je dat gewoon niet leuk vindt. Dat kan. Dat kan zeker. En dat is dan echt super jammer. Maar beter dat je er nu achter komt dan na 3 jaar. Je gevoel zegt al, zegt al genoeg eigenlijk, vind ik wel. En niet alles hoeft te lukken. Niet elke relatie betekent dat jij moet eindigen met die persoon. Maar misschien is het wel cold feet. Wat je ook bij een wedding hebt. Nou, dat je gewoon als het moment daar is, dat je dan denkt, ah, ik ga afhaken. Ja, maar ik denk eerlijk gezegd aan het verhaal te horen van de 6 maanden samen. En dat je eigenlijk, ik begrijp een beetje aan het berichtje van, dat zij een beetje ontkennen dat ze het voelt juist. Ja. Weet je wel, dat ze denkt van, fuck, wat is er mis met mij? Terwijl, er is niks mis met je. Misschien zit je gewoon niet in een goede relatie. Maar op een gegeven moment gaat het natuurlijk ook van verliefd naar houden van. En dat is dan ook weer zo'n periode. Maar misschien is dat net iets later. Dat sommige mensen afhaken omdat ze denken, oh, ik voel niet meer die vlinders elke dag. Ja. Maar vind ik 6 maanden inderdaad wel vroeg. Ja, dat is misschien net kort. 6 maanden is vroeg. Maar ik heb ook met vriendinnen soms als ze een beetje in een relatie zitten of zaten waarvan ik dacht van, ach, ga gewoon weg. Dit is het gewoon niet. En je blijft omdat je voelt van, ik wil dat het lukt. Omdat het zo leuk is om het leuk met iemand te hebben. Maar als het niet 100% is, dan moet je tijd gewoon niet verdoen. Met jong, doe je ding. Je komt echt wel degene tegen. Nou, als het de persoon is, dan weet je het. Antoinette, hi. Mijn vriend en ik hebben vaak ruzie over kleine dingen. Hoe weet ik of dit gewoon normale struggles zijn of dat iets anders speelt? Oei. Nou, ik heb hier wel een leuk verhaal over. Ik heb ook wel eens gehad in het begin van een relatie van, dat we juist de hele tijd kleine akkefietjes hadden. En ik dacht van, dit klopt niet, ik moet op een roze wolk zitten. Maar dat het gewoon echt is van, je kent elkaar nog niet zo goed. Dus je moet elkaar de hele tijd aftasten en leren kennen. En ik denk dat je vaak elkaars grens over moet gaan om te leren waar iemands grens is. Ja. En dat veroorzaakt vaak ruzie of een argument. Of misschien kom je erachter dat je een heel groot meningsverschil hebt over hele kleine specifieke dingen. En
dat moet misschien gewoon heel even uit de weg zijn. Als het te lang duurt, oplost, denk ik. Ja, als het te lang duurt, dan is het inderdaad misschien mee niet echt compatible. Maar in het begin moet je elkaar gewoon echt even aftasten. En ja, iedereen reageert anders op dingen. Yeah. Girl, ik denk dat wij in dezelfde relatie hebben gezeten. Want what the fuck? What? Wij hadden een relatie. That's what I'm talking about. Ja, maar wat ik dus wil zeggen... Wauw. Sorry. Wow. Sorry. Maar wat ik zou zeggen... het kan ook ergens vandaan komen, wat ik altijd denk. Misschien is het ook een soort trauma response van wat er gebeurt als je vriend of jij zo reageert, waardoor er een akkefietje komt. Dus je kan ook soms gewoon kijken van waar komt het nou vandaan? Wat zijn de patronen? Klinkt zo psychologisch eigenlijk. Ja, maar NLP, het is wel zo. Ja. Het is echt zo. En als je daarover kan communiceren, oké, maar waarom reageer jij zo? En diegene kan dat gewoon letterlijk uitleggen waarom die zo reageert. Yeah. Dan kunnen jullie daar samen over hebben en het oplossen uiteindelijk. Want wat heb jij nodig van de ander en wat heb jij nodig van hem? Naomi. Girl. Tatoeëer het onder op mijn rug. Yeah. Je hebt echt gesproken. Mm. Nee, maar oprecht. Ik denk echt dat we hele goede tips hebben gekregen en gegeven. Ja, we zijn echt relatie-experts. Relatietherapeuten. Nee, van ons moet je het hebben. Ja, oprecht. Ik vond het weer hartstikke gezellig met jullie. Ja, ik ook. Ik denk dat we hem wel kunnen afronden. Jongens, bedankt voor het kijken of luisteren naar onze podcast. We zien jullie volgende week. Vergeet ons niet te volgen op TikTok, Instagram, Snapchat, YouTube en Spotify, of course. En dan zien we jullie volgende week. Doei! So what? So what? So what? So what? Zou iemand een zo?